De gouden tijden dat die maar raak bouwd worden koer binnen voorbij. Het is crisis en dat is ik in Ljouwen te vernemen. In steeds van jaarlijks 600 wenten te bouwen, zullen dat de komende jaren 300 wezen. Nevens de gemeente ontstaan er geen te kwatten. Wolbinders zorgen over de leefbaarheid in de stad. Die leefbaarheid die zou voor een deel in gevaar kunnen komen omdat er een zekere onbalans is in deze stad. Dat betekent dat in deze jaren zal Leeuwarden nog groeien in de komende jaren. En dat betekent dat het aantal mensen boven de 65 met een 1- of 2-persoonshuishoudens zal fors toenemen. Op dit stuit bestiet 20% van de Ljouwter huishoudens uit 1 of 2 personen. Vooral voor deze groep moet flink bijbouwd worden. Dat betekent dat we heel zorgvuldig aan het kijken zijn van welke woningen, als we aan het renoveren zijn nog geschikt voor de toekomst. En welke woningen moeten we gaan aanpassen of misschien zelfs vervangen. De gemeente Ljouwert wil meer geerwerkje met de woningbouwcorporaties. Zodat er net alleen nog betere wenten komen, maar dat ik de leefbaarheid in de weekend beter wordt. De nij- en verbouw van de woningen kost tientallen miljoen euro's. Yield dat er wel is bij de woningbouwcorporaties, maar de toekomst ziet er net al te best uit. Nou, door juist dat we in 2014 bijvoorbeeld te krijgen hebben wij een maatregel over bijdrage in de huurtoeslag te gaan. En dat zijn ontwikkelingen die een geweldig impact kunnen hebben op de bedrijfsvoering van woningcorporaties. We moeten scherper onderwien. Ik denk dat de tijd dat wij dan vroeger zijn van wist wat dat stukje wolwezen doen we direct wel even bij. Of dat stukje van de openbare ruimte doen we direct wel even bij. Dat we daar kritischer in gaan wezen.